Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen. Die staat aan de Maas, tussen Roer en Ambeek. Dat is de stad waar ik van haai. Dat is Remmen. Oh, moest het exens weg, dan komst du her terug. Dat is mijn stad, dat is Remmen. Wij zijn hier in Marina Olderhuske, een prachtige vakantiebestemming voor jong en oud. Ook wel de parel van de Maasplassen genoemd. En wij gaan de vakantiegangers vragen waarom ze in Roermond vakantie houden. Gaat u met ons mee? Sie sind am Urlaub hier oder nur ein Tages? Heute ist nur ein Tages. Ein Tages. Er ist im Urlaub, aber heute auch nur ein Tag hier. Ja. Ein Tag hier, okay. Und darf ich mal fragen, wieso hier in Roermond? Ja, ich komme zwischen Aachen und München-Gladbach, wohne ich, also Jülich, und hab hier das Boot liegen. Das ist das nächste halt. Und hier ist es halt schöner wie am Rhein. Okay, ja. Und er ist halt schon ein bisschen weiter angereist. Ich komme aus der östlichsten Stadt Deutschlands, aus Görlitz. Aha, okay. Und mache bei ihm Urlaub. Und heute sind wir hierher zusammen für ein Tag hier. Und möchten Sie vielleicht jemand grüßen? Ja, dann grüßt mal den Rest der Familie, wenn ihr das... Wij varen nu met onze schipper naar de overkant. En we willen de schipper eens vragen wat het leukste was wat hij heeft meegemaakt. Afgelopen week kwam een echtpaar vragen of oma mee mocht. Ik kon heel de oma niet natuurlijk. Ja, die zat in een rolstoel en op de rolstoel paste. Die pas altijd. Kom maar. En er kwam oma. Het bleek dat oma die in een rolstoel zat, 97 jaar was. Ik heb hem meegenomen naar de overkant. Had ze een ijs gegeten. Ik zeg tegen de man of dat de zoon van oma was, weet ik niet. Als je nog vlug bent, het is nog rustig. Dan gaat oma aan boord, dan gaan we een rondje in. Oma aan boord en man en vrouw erbij. Een rondje gedaan, op een gegeven moment kijk ik achterom. En is oma aan het huilen. Ik zeg tegen die man, wat is dat? Is het verdriet? Nee, dat is van blijdschap, die is overgelukkig. En ja, oma in de handen aan het klappen. Snel van blijdschap? Ja. Dan heb ik teruggebracht hier op een steiger. Kon ze nog vragen, mag ik volgende keer nog met u mee? Ja, natuurlijk, je bent altijd welkom. Dat zijn leuke dingen dan. Prachtig. Sind Sie am Urlaub hier oder nur für einen Tag? Wir sind schon über 20 Jahre hier in der Gegend. Wir kommen aus Mainz. Aus Mainz, okay. Und haben Bekannte hier, die ein Boot haben. Mittlerweile haben wir uns auch ein Boot gekauft. Wir machen hier Urlaub im Estatehafen in Roermond. Ja. Und darf ich fragen, wieso Roermond? Ja, durch die Bekannte und Roermond gefällt uns halt. Das ist eine schöne Stadt und viel los hier. Und möchten Sie vielleicht jemand grüßen? Ja, unsere Bekannte Heike und Holger dann. Sind Sie am Urlaub hier? Ja, für 2 Tage. Für 2 Tage, okay. Und darf ich mal fragen, wieso Roermond? Weil eine Freundin von ihr hier Urlaub gemacht hat und die hat gesagt, es ist so schön hier. Die Innenstadt ist so schön, man hat so viel zu schauen und die Maas, das ist auch schön am Wasser, dass man da ein bisschen schwimmen gehen kann. Ja, deswegen sind wir hier und wollen das mal testen. Ja. Und woher kommen Sie her? Vom Niederrhein, aus Deutschland, in der Nähe von Wesel. Ich auch, wir kommen zusammen. Wir sind Freundinnen und haben... Freundin, okay. Möchten Sie vielleicht Grüße machen zu jemand? Wir grüßen unsere Männer zu Hause, Genau, die schön gelassen arbeiten haben, ja. und wir machen uns einen schönen Tag hier. Super, Männer arbeiten und ihr seid Ferien, muss können. Schön.
bent op vakantie hier, zie ik. We zijn hier heerlijk op vakantie. Echt. Met de hele familie. Met de hele familie. De hele familie zijn we lekker naar Roermond gekomen. Want wij zijn hier met z'n allen op vakantie. Een paar familieleden zijn eventjes over voor een bakje koffie. En wij genieten hier heerlijk aan de Maas. En waar komt u vandaan als ik vraag? Wij komen uit Valkenswaard. Valkenswaard, oké. Onder Eindhoven. Ja. En mag ik vragen waarom Roermond? Waarom Roermond? Nou, dat is bij toeval. Wij wilden ergens aan het water staan. En we wilden eerst naar Friesland, maar daar waren we al geweest. En toen vond ik op een avond een keer deze mooie camping. En toen zagen we deze mooie chalet. En toen dachten we, nou weet je wat, we gaan gewoon naar Roermond. Het ziet er zo mooi uit. En we hadden allemaal leuke berichten gehoord over dat het een mooie binnenstad is. En de Maasplassen. En dat je bootjes kon huren. En toen dachten wij, nou we gaan het gewoon doen. En het bevalt heel erg goed. Helemaal tevreden. Helemaal tevreden. Ja. Mag ik jou wat vragen? Natuurlijk. Vind je het leuk hier? Ja, hartstikke leuk. Vooral de Maasplas eigenlijk. Om te suppen, om te zwemmen. Eigenlijk gewoon hier om alles te doen. Een beetje naar de stad te gaan. En de outlet is hier ook. Dus ook dichtbij. Ja, ook lekker dichtbij. Dus. En shoppen. En hoe lang hebben jullie nog tijd hier? Volgende week vrijdag. Tot volgende week vrijdag. Een weekje. Ja. Wilt u misschien de groeten doen aan iemand? Jazeker. Ik wil de groeten doen aan opa Tessel. En aan wie wil jij de groeten doen? En jij? Ik wil de groeten aan mijn vriendinnen Nora, Fleur, Jill, Elini, Tess, Liz en Olivia. En oma Annie natuurlijk. Okay. Ja, want die past op het huis. Okay. Wij komen uit de Betuwe. Wij wonen aan de rivier de Rijn en we komen nu aan de rivier de Maas. Ja. Oh, leuk. Maar het is een mooi stekje, mooi uitzicht. Ja, en waarom? Wou ik net vragen, waarom? Hier, waarom Roermond? Dat is eigenlijk jouw... wij kwamen hier in het voorjaar toevallig terecht, hè? Ja, wij hadden alles vaker van de Maasplassen gehoord en ik wou wel eens een keer naar de Maasplassen. Dus ja, vandaar dat we hier beland zijn. We zijn in het voorjaar komen kijken. Het was een gok. Ja. Want ja, als je slecht weer hebt, weet ik niet of ik hier dan echt 2 weken zou willen vertoeven. Maar ja, we hebben super weer, dus het is nu gewoon geweldig. Echt. Super naar uw zin. Ja, ik vind deze plekjes. Ik wil de groeten doen naar mijn kinderen. Naar uw kinderen? Ja, ik met Mike en mijn kleinkinderen. Oké, leuk. Nou, voor mij hetzelfde. Kinderen en kleinkinderen. Ja. Nou, heel erg bedankt en wens ik u nog een hele fijne vakantie. Ja, morgen zit het er helaas op. Morgen ja, we hebben hier 2 weken gestaan. 2 weken, ja. Is goed. Ja, met die bootjes die hier langskomen. Het is superleuk, superleuk. U bent op vakantie hier? Ja, we zijn hier heerlijk op vakantie met dit gezinnetje. Dus goed weer, lekker koud bij huis. Ja, en waar komt u vandaan? We zijn van Elslo, dus een kleine 25 minuten rijden. Dus een thuiswedstrijd. Thuiswedstrijd, ja. En bevalt ons goed hier, dus we zijn hier al meerdere keren geweest. Dus. Met wie bent u hier allemaal? We zijn hier met mijn vrouw, mijn kinderen, vrienden, die staan hier naast ons. En we hebben nog wat familie op bezoek. Dus, want ja, dat gaat dan ook makkelijk, hè? Ja, zeker. Ja. Mag ik ook vragen waarom Roermond? Ja, goed, we zijn hier al vaker geweest en we zitten hier heerlijk aan de Maas. Dus je krijgt er toch optimaal vakantiegevoel zonder ver te hoeven rijden. Dus, lekker dichtbij. Ja, waarom niet? Hè? En hoeft niet altijd Frankrijk of Italië. Dus prima zo. Ja, zeker. Ja. Is het uw eerste keer hier? Nee, we zijn hier al meerdere keren geweest. Voorjaar zijn we eens geweest en nog eens een keer een weekend. En nu hebben we besloten om hier 3 weken de zomervakantie door te brengen. Wegens omstandigheden, maar ook, waarom niet? Laten we eens proberen. En het weer zit mee, dus normaal ga je voor het weer ver. Maar ja, je ziet hè. Nu hoeft het niet meer. Nee. Nu hoeft het niet meer. Ja. Wilt u misschien de groeten doen aan iemand? Ja, zeker willen we de groeten doen. Die gaan we natuurlijk doen aan onze vader en moeders die lekker thuis zitten. Die zijn het zorgen voor onze katten, huisdieren. Dus pap, mam, de groetjes. We zijn inderdaad op vakantie. We komen uit België. Jullie komen uit België? Ja. Helemaal naar uw zin hier? Helemaal. We komen hier voor de rust en de stilte. Het is hier zalig. Ja. En hoe lang bent u nog hier? Tot volgende week vrijdag. Nog een weekje. Nog een week? Ja. Okay.
En mag ik vragen waarom hier, waarom Roermond? Waarom Roermond? Ja, wij gaan dikwijls naar Limburg. Nu hebben we doorgetrokken eigenlijk naar Roermond, omdat eigenlijk echt voor Roermond zelf te leren kennen eigenlijk. En het is een heel mooie stad, Roermond zelf. Ik ben daar juist geweest. Ja. We zijn gaan eten en fantastische dingen te zien eigenlijk in Roermond. Heel mooi. Is het eerder geweest hier? Nee. Het is uw eerste keer? De eerste maal, ja. Ja. Al eenmaal voor te shoppen. Voor de shoppen? Ja, de outlets. Dus dat was heen en terug. Geen shoppen en dan terug. Ja. Is het langer voor vakantie? Ja. Mooi. En wilt u misschien de groeten doen aan iemand? Aan onze kinderen, aan onze ouders, aan al onze vrienden. Iedereen die thuis gebleven is. Okay, dat is goed. Dan wens ik u nog een hele fijne vakantie. Dank u wel. Dat is mijn stad, dat is Rummen. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.